Hoe moet het verder in de gemeente Sluis? Na het opstappen van de PvdA gisteren lijkt de bestuurlijke chaos compleet. En de verhoudingen binnen de coalitie stonden al op scherp na het eerdere vertrek van de VVD. En verder in het nieuws vandaag. Sluiting dreigt voor katholieke kerken. En opnieuw pleidooi voor tolvrij vrachtverkeer. Goedenavond. Stemverheffingen, een weglopende wethouder en raadsleden die uit de media moesten vernemen dat de PvdA uit de coalitie was gestapt. Het was kortom een tumultueuze avond in het Belfort in Sluis. Straks bespreek ik met collega Martijn van der Werf hoe het nu verder moet, maar eerst het smeulende conflict dat gisteravond dus een voorlopig hoogtepunt beleefde. Dat de samenwerking in de coalitie niet lekker en soms zelfs stroef verloopt in Sluis is al langer bekend en kwam in oktober voor het eerst in al zijn hevigheid aan het licht. Een meerderheid van de gemeenteraad, waaronder ook coalitiepartijen, steunde een motie van wantrouwen tegen VVD-wethouder Marlou van Beek. Samenwerken met haar zou onmogelijk zijn en afspraken werden niet nagekomen, was het verwijt. Daarop trok de VVD de stekker uit de samenwerking en was er een minderheidscoalitie over, bestaande uit Sluis Lokaal en PvdA. En die laatste is er nu ook uitgestapt. Collega Martijn van der Werf, jij was er dus gisteravond bij, eigenlijk vanwege een heel ander punt op de agenda. En toen kwam ineens die motie tussendoor. Ja, dat kan je wel zeggen. Het kwam ook wel een beetje als een donderslag bij heldere hemel. Maar waar het over gaat, is het nieuwe woonbeleid van de gemeente. Gaat volgend jaar in, dat is dus over een paar weken. En dat moet tweede woningbezit en de toeristische verhuur ervan aan banden leggen. Is eerder dit jaar vastgesteld door de gemeenteraad. Wat ze toen ook hebben vastgesteld is dat in die tussentijd, dus in de rest van 2023... alle nieuwe aanvragen voor tweede woningen zouden worden afgekeurd om te voorkomen dat er in het laatste halfjaar nog heel veel aanvragen voor tweede woningen bij zouden komen. Je zou zeggen, dat klinkt heel logisch. Zeker, maar daar is de gemeenteraad gisteren dus op teruggekomen met deze motie, want ze willen een uitzondering maken voor één iemand die in het buitengebied van Retrangement woningen gaat bouwen, die ook voor tweede woningen gebruikt mogen worden. Ja, dat was dus tegen het zere been van Sluis Lokaal, de PvdA, maar ook het college van burgemeester en wethouders. Eén, want ja, wat laten we hiermee als gemeente zien? We stellen beleid vast, maar wijken daar ook heel makkelijk vanaf als er een beetje tegenwind komt. En twee, precedentwerking. Want als we de uitzondering maken voor deze persoon, moeten we dat ook voor al die anderen doen. Nou ja, de motie is aangenomen, PvdA-raadsleden boos, verlieten samen met hun wethouder de raadzaal en daarmee dus ook de coalitie. En ja, nu een dag later zeggen ze vooral, wij hebben ons altijd netjes aan de afspraken gehouden. Het is nu aan de andere partijen om eens even goed in de spiegel te kijken. Wij hebben de laatste 2 jaar altijd voor elkaar gestemd, nooit anders gestemd. Wij maken goede afspraken bij ons in de partij. Er is duidelijkheid vooraf welke kant en richting we op willen. En ik hoop dat meer partijen dat ook eens gaan doen. Dus het probleem ligt bij de andere partijen? Ik vind het moeilijk om een schuldige aan te wijzen, maar ik denk dat die partijen eens even goed met elkaar moeten praten om duidelijk de lijn uit te zetten van waar wil je nou naartoe. Dit klinkt heel ingewikkeld. Martijn, hoe lossen we dit op? Waar moet dit naartoe? Nou ja, het is er in ieder geval niet makkelijker op geworden. Dat er gesproken moet worden mag wel duidelijk zijn. Maar de verwijten vliegen al over tafel, al dan niet anoniem. Dus dat er gesproken moet worden, dat mogen duidelijk zijn. Van het weekend zijn al de eerste gesprekken tussen een aantal partijen. Van ja, hoe gaan wij dit nu samen verder doen? Kunnen wij nog wel door één deur? Dinsdag een gesprek met alle fractieleiders van de gemeenteraad. Met de burgemeester erbij. Dan wordt er ook een verkenner aangesteld om alles een beetje vlot te trekken. Ja, maar hoe het nou echt verder moet, ja, niemand lijkt het echt te weten. Het was al een hele lastige puzzel om te leggen. Maar nu lijkt het alsof iemand ook de puzzelstukjes heeft weggegooid. Martijn, dankjewel. De huizenprijzen gaan volgend jaar weer stijgen. Dat is de voorspelling van de Rabobank. En de grootste stijging wordt in Zeeland verwacht. De bank verwacht voor Tolen, Schouwen-Duiveland, Walcheren en de Beverlanden een prijsstijging van 6%. In Zeeuws-Vlaanderen gaan de prijzen ook stijgen, maar minder hard is de verwachting. Een flink aantal zondagsdiensten van de katholieke kerken in Zeeuws-Vlaanderen zullen verdwijnen. Volgend jaar rond deze tijd zullen kerkgangers op zondag enkel nog in Hulst, Terneuzen of Aardenburg terecht kunnen. En dat heeft een aantal oorzaken. Het aantal voorgangers en pastoraal werkenden loopt terug. En het aantal bezoekers aan de vieringen loopt terug. Dus om kerkgebouwen in stand te houden waar op zondagmorgen 20 mensen zitten, dat is financieel voor het gebouw, het verwarmen, de verlichting, onmogelijk. Het gaat om 15 tot 20 kerken waarvoor nu dus een andere functie wordt gezocht. Wanneer je eigen kerk, waar je lieve leed hebt gedeeld, zelf gedoopt bent, eerst communie gedaan hebt, vader, moeder, opa's, oma's hebt begraven,
om afscheid te nemen van zo'n gebouw. Want er zit ook een emotionele waarde in het kerkgebouw. Al is het een hoop met stenen. Het besef is er, maar het zal toch altijd pijn doen wanneer de kerk op de nominatie staat om gesloten te worden. Met een eigen geprogrammeerde robot een parcours afleggen en zoveel mogelijk punten scoren. Dat was het doel van de Zeeuwse regiofinale van de First Lego League Challenge in Middelburg. Alles ging fout, alle programma's stonden verkeerd. Dus die robot deed alles behalve het goede. Maar er gingen toch ook best wel veel dingen goed en we hadden best veel punten, vonden we. Dus daar waren we heel blij mee. Het is de bedoeling om kinderen met dit evenement te interesseren voor de techniek. Maar of dat gelukt is? Ik wil zelf heel graag piloot worden, alleen geen monteur, dus dat is niet echt technisch. Ik vond het gewoon leuk om mee te doen, maar ik denk dat ik later niet daar iets mee ga doen. Toch is er hoop. Er waren 100 kinderen aanwezig vandaag. Dus wie weet zitten er een paar tussen die wel de techneuten van de toekomst zullen worden. Zeeuwse Staten leggen zich niet neer bij een tolvrije tunnel vanaf 2025... alleen voor personen, auto's en motorrijders. Provinciebestuurder Harry van der Maas moet snel terug naar Den Haag om ervoor te zorgen dat ook vrachtwagens straks gratis door de tunnel kunnen. Zeeland had wel kunnen wachten tot er een package deal lag waar ook de vrachtwagens in zaten. Maar op een gegeven moment moest er een knoop worden doorgehakt. Op een gegeven moment lag er 140 miljoen op tafel. Daarmee kunnen we tolvrij zijn voor autoverkeer vanaf 1 januari 2025. Ik heb ook nog 70 miljoen extra nodig voor vrachtverkeer, maar dan hadden we moeten wachten. Ik heb gezegd, dat gaan we niet doen. Wat we nu af kunnen spreken, namelijk 140 miljoen voor het personenverkeer, gaan wij dan in beton gieten en afspreken en afhechten. Dus ik ben heel blij dat we het zo gedaan hebben, want het kabinet is gevallen. En het duurt nog wel even voordat er een nieuw kabinet zit. Het is een feest, maar toch een beetje een bijsmaak. Want auto's en motoren wel, maar vrachtwagens niet. En het bedrijfsleven is daar niet blij mee. We hebben nu een taart en we moeten eigenlijk alleen nog maar zorgen voor de kers op de taart. We hebben gezegd tegen meneer Van der Maas, start de auto maar weer naar Den Haag. De partijen horen ons hier ook in de Statenzaal en we gaan dat gewoon verder zelf regelen. Statenleden horen van hun achterban dat die het nog maar nauwelijks kan geloven dat de tol er voor auto's over een jaar echt af is. Als je de reacties op straat hoort, dan is er toch wel een soort van ongeloof. Is dat wel echt zo? En daarom hebben we vanochtend ook gezegd, het is pas zo en daar moeten we ons best voor blijven doen. Op het moment dat die slagboom definitief omhoog blijft staan, dan is die tolvrij. En van het Middelburgse Abdijplein dan naar Engeland. De hele week al belichten we de bouw van de kerncentrale Hinkley Point C in de Engelse provincie Somerset. Omdat daar al te zien is wat Borselen waarschijnlijk te wachten staat. En waar kerncentrales worden gebouwd is protest. In Borselen is de beweging Borselen tot de kern ontstaan nadat bekend werd dat het dorp in beeld was voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. En ook in Engeland is er al jaren protest. I'm Roy Pumphrey. I speak for Stop Hinkley. And I've made my car a symbol of what I think. So the car says no to Hinkley C. Waar kerncentrales gebouwd worden, ontstaan protestbewegingen. Bij ons in Zeeland is dat Borselen tot de kern. Hier in Somerset is dat Stop Hinkley. Al tientallen jaren verzetten zij zich tegen de komst van centrales hier achter mij. En zoals u kunt zien, tevergeefs. You can only stop it if you can persuade enough government people that it's a bad idea and that there are better things to be doing. And we couldn't do that because the government ministry had come out with a plan that said this is what we ought to do. And at the top of government, people wanted it to happen. Het is gevaarlijk, te duur en de bouw duurt veel te lang. De argumenten tegen het bouwen van kerncentrales zijn eigenlijk overal hetzelfde. Maar hier in de provincie Somerset neemt een meerderheid van de bevolking het allemaal voor lief. A lot of people locally are for it because they've worked at Hinkley A, they've worked at Hinkley B, and they've retired from working there. There are thousands of local people working at Hinkley C while it's being constructed, but it's created a gold rush economy. Stop Hinkley bedoelt dat wanneer de centrale af is, de werkgelegenheid enorm zal afnemen. Iets waar de regionale politiek het overigens niet mee eens is. The peak is 12, 14, whatever the number will be, and then it will gradually tail away. And it also changes. And we also probably have on the horizon some other major projects in Somerset.
De bouw is bezig, ondanks de protesten. Welcome to Hinkley C. En toch denkt Pumphrey dat het nog geen gelopen race is. Want het Franse staatsbedrijf EDF heeft al veel meer geld in het project moeten pompen dan de bedoeling was. It remains to be seen whether the French government is prepared to just sink more and more money, all borrowed at today's interest rate. Their finance costs are enormous and are only rising. The longer it goes on, the more complicated it's got, the more they wonder whether they can actually make it work. Hoe dan ook, wanneer de centrale in werking gaat, zal Stop Hinkley hier nog eenmaal een punt maken. Met of zonder Roy Pumphrey. Of course, if we know and we can get to here because this is the public highway, we can be here with a banner, certainly if. But, you know, I'm not convinced that I will still be around if and when this ever starts to work. De planning is dat kerncentrale Hinkley Point C in 2028 in bedrijf zal gaan. En of er in Zeeland nou ook kerncentrales komen, dat is toch nog even afwachten. Het definitieve besluit erover valt pas op zijn vroegst eind volgend jaar. Het was al met al een rustige vrijdag met een zwakke tot matige westenwind en vooral vanmiddag een paar opklaringen bij temperaturen van 9 à 10 graden. Morgen iets meer opklaringen, maar dan blijven er ook bewolkte momenten. Zondag is eigenlijk vergelijkbaar met morgen en maandag in grote lijnen eigenlijk ook. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste nieuws vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op onze site. En laat ik nog even van de gelegenheid gebruik maken om op te roepen om te stemmen voor de Kersttop 30 via omroepzeeland.nl/kerst. Dat gezegd hebbende wens ik u een hele fijne avond en heel graag tot morgen.